Kapitel 11. Jezus kwam in eng te maken met religion. Ik lees niet georganiseerde religion. Dit is de zaak die ik het meeste hier wanneer ik mensen dat zei dat ik in predja zie. Ik zei immer, ik ook niet. En dat maakt mensen nieuwsgierig. Ze kunnen niet verstaan waar in predja niet wil religion leggen. Maar dat is zo. Du is niets van religion wat mij schijnt. Weet, de Christentum is niet religion. Religion is een systeem im leven dat mensen een los oplegt. Dat is een grote weg opent. De regelen nu te volgen en ceremonieën nu te gaan, om God te volgen. Religion blijft du moet den weg en God zijn genade aan verdienen. En dat is onmogelijk. Du bent niemals, en was niemals goed genoeg zijn, om de stad im Himmel verdienen. En door weinig religion zo te meid worden, zum verdrießlich worden en zo hoopnungslos. Jezus kwam niet naar de eerd nog een religion te brengen. Dat maakt hij in Matthäus 11, 28 30 klar als hij zegt, bist du meid, uitgepust, ween religion uitgebrand? Kom naar mij. Kom met mij toe bij en du wordt dien leven terugkrijgen. Ik wil die wijzen waar werkelijk uit te reven. Go met mij en schaf met mij toe. Kijk waar ik dat doe. Liever leichter is en genade te gaan. Ik wil niet zwaarder oder slechter op die lei. Hou die aan mij op en du wordt leren vrij en leicht te leven. Vom Englischen paraphrase. Jezus kwam ons vrij te maken van onnutzbare religion en ons wat veel beter aan te bieden. Een ware gemeenschap met God. Durch dat verhältnis. Tja, wie het reven. We kunnen leren wat genade werkelijk is. We kunnen vrij en leicht leven. Een blik in Jezus zijn leven aanwijst dat hij gans met zijn himmlische Vader verbonden werd. Jezus ging veelmaal alleen te zien, om hem gebed te nemen voor zijn Vader. Matthäus 14, 23, Markus 1, 35, Lukas 5, 16, Lukas 6, 12. Jezus wist dat zijn zwaak in de boodschap wat hij meedeelde niet zijn ene wäre. Johannes 12, 49. Hij wordt van zijn Vader, van Heilige Geest geleid. Matthäus 4, 1, Lukas 2, 27, Lukas 4, 1. In andere woorden, Jezus was door zijn ganze leven nodig naar zijn Vader. Lukas 2, 52 zegt het klar. En Jezus was op en neemt toe aan wijsheid. En God en mens hadden je vallen aan hem. Jezus was in zijn verhältnis met God de Vader. En während we in een verhältnis met Jezus zijn, doen we ook. Dat heeft niet meer te doen met regelen opvolgen of traditie houden. Ons leven in hem is hierend op en dit nieuwe verhältnis met God te wassen. Kijk naar het laatste part van dit vers, wo dat zegt dat mensen hadden je vallen aan hem. Wat meint dat? Wanneer du daarvan in je schaapsaanzicht aankijkt, meint dat wassen en aantrekken zijn te mensen. En God en opbouwen en vertrouwen krijgen. Dit moet truadig gedaan. Mensen respect krijgen om entscheidungen voor die ene genade te ändern, als controle. Vertrouwen krijgen voor genade, dat is invloed. Van een vriendschap of gemeenschapsaanzicht, heeft wassen en aantrekken zijn te mensen met leid te doen. Zo'n soort gevallen of aantrekken zijn, komt durch hoortje en leven. Dat meint geduldig en liefdollig zijn en wijfingen, anderen te eren en wat dram te geven en wat verantwoord is. Dat God en mensen beide gevallen hadden aan Jezus wijst, dat Jezus zorgt zich aan mij als plus zijn ene geestelijke gezondheid. Hij wil ook anderen beïnvloeden en eind met God verbinden. Wassen en aantrekken zijn te mensen, wie Jezus wichtig. In de meeste kerken vandaag luidt deze staat van wassen op haar ganz dag. Ze maken alles wat ze doen geestelijk. En verkleineren daarbij de mission aan de wereld te een kleine part van Lukas 2, 52. Wassen en God zijn gevallen.
Aber Gott interessiert sich für jeder Part von dein Leben. En dort teilt deine Familie, Freund en Mitmenschen mit an. Dat geestlich van ons leven heeft eerstens met te doen met een God zijn gevallen was, durch die Verbindung mit Heilige Geist. Zweitens, en dat is krijg zo wichtig, handelt zich was en die Einfluss op die om die zijn, krijg zo als Jezus deed. Dat maakt ons beste Beispiel für das geestlich van ons leven. Weil wir da noch ein bisschen wieder anschauen. Feier steht zum Wasser. Verhältniswissenschaftler meten ein Mensch sein Wasser an vier Sorten von Verständnis. Das sind die Verständnisvisa, IQ, geistlicher Visa, SQ, Gegenstandvisa, EQ und Gefühlsvisa, EQ. Du hast wahrscheinlich von IQ gehört. Dort meten die Fähigkeit, Prozesse und Verstand, zoals lezen, verstaan en problemen lösen. Aber das ist bloß ein Part von dein Verständnis. SQS, wo sehr du die in dein Verhältnis mit Gott anstrengst und wo weit du dabei kommst. Hiermit angeschlossen ist dein Verlangen, Gott sein Wort zu lehren, die Fähigkeit lehren, dort zu spüren, wann er die lehrt, und wo wirklich du bist, seine Lehrung in dein Leben gehorsam zu sein. EQ, dort meten deine Fähigkeit, durch die Saat. Menschen mit een hoger EQ kunnen veel Gegenstand verdragen waar bij hem gaan blijven, wanneer ook schwer wordt. Te laat is door IQ. De moed van die Fähigkeit, andere Menschen ihre Fehler aan te worden en recht te beantwoorden. Die IQ, wat nogmaals Verständnis für je Fehler genannt wordt, heeft met die Fähigkeit te doen Menschen te verstaan en met hen te schaffen. Dit teilt die Fähigkeit mit an, die ene Fehler zu kontrollieren und die Fähigkeit macht Menschen erkennen, wo sie sich fehlen. Du hast vielleicht Menschen getroffen, die ein sehr hoher IQ haben, Verständnisweise, aber ein leerer IQ in Gefühlsweise. Sie sind verständlich sehr klug, aber keiner will Roman sein, wenn sie verstehen sich nicht mit Menschen. Andere Menschen weten sich nicht mit Schule und Examen, aber sind sehr stark in Probleme lösen. Sie können durch meist ein und wofür Gegenstand können, wenn sie auf ein Ding gezielt sind. Die Wahrheit ist, dass wir alle verschiedene starke Seiten auf dieser steht, aber das ist die Wahrheit, dass wir können alle Feier von dieser Wasser. Wissenschaftler dachten auch, dass dein IQ, dein Verständnis, wie fast gesagt, aber sie hat uitgevonden dat du kannst den Hascher kriegen. Du kannst den EQ, den Gegenstandsweise, ook was indem du mehr Gegenstand lernst zu vertrauen. Du kannst nur an Gott wasen und damit den SQ, den geistlichen Weise, Hascher kriegen. Und du kannst den EQ wasen, den Gefühlsweise. Die Fähigkeit, die mit Menschen zu verbinden, Hascher zu kriegen. En dat is plus nog een weg van zij dat u kost en al dat leren dollar van doos worden. Jezus had alle feier van deze krijgt im Gleichgewicht. Hij had een zeer gutes Verhältnis mit Gott, aber hij had ook de Fähigkeit antreiben zu sein zu Menschen. Hij weer van doos. En doch kraftig mit dem Geist gefällt. Wunder passierte alle Wege, wo hij ging. En hij verstond aber ook Menschen maken leicht, geleefd en verjeft te feilen. Hij was immer in zijn Verhältnis mit Gott, im Geist en mit Menschen, von doos. En hij weer nicht allein. Jeder grote Lehrer in de Bibel schafft op den Weg. Sie werden nur mit Gott verbunden en hadden grote Einfluss op Menschen. In den Sinn ist geistlich von doos sein nichts wat niet. Geistlich von doos in der Bibel. Geistlich von doos ist nicht eine neue Idee. Das möchte nie ein Weg von der Zeit sein, aber das ist nicht eine neue Idee. In der Bibel sagen wir, dass all Gott seine große Lehrer in beides was, Verhältnis mit ihm und Fähigkeit, Menschen zu beeinflussen, indem sie Respekt beweisen, sich an ihre Umstände anpassen
en met vertrafelijkheid en een duipetje vuil aanleiden. Zij hadden alle hoog geestelijk verständnis en een hoog gevoelsverständnis. De geestlich van de Joodse leiders im Nieuwe Testament waren vol van Heilige Geest, aber de leiders van wem we im Oude Testament lezen, waren op een andere weg geestlich van Jood. Heilige Geist leeft nicht ernährt, wenn Jesus hat dat noch nicht möglich gemacht, aber Heilige Geist unterhält sich dawein mit en kraftvolle Wege. Du kannst sagen, hij wie met aber nicht ernährt. Hier sind bloß ein paar Beispiele von geistlich von Joodse leiders in der Bibel. Moses. Moses wordt in Pharao zijn Palast abgetragen en brucht 40 Jahre zum ägyptische Kultur leren. Dat wird geen eigenlijk. God plande waar Moses wordt abgebracht worden, zodat hij Ägyptische leven verstaan kon en wat fähigheid kreeg die amloed afvelen wordt. Wen waar hij af was, wordt hij haar over militairzaken geleerd, toen de tijd kwam dat hij zal meer als 2 miljoen mensen durch een ruige wildnis leiden. Dan wist hij wat te doen. God vertaalde direct met Moses. En Moses had een klare begrip over de tijd en wat hij leefde. Dat is de klare bediening van geestlich van Jood zijn. Esther. Esther ging durch eine gründliche Uitbildung als den König seine Frau en gewann den Gefallen von allen die sah. Esther 2:15. Esther gewann ook den Gefallen bij den König. Zo zei dat hij zich met haar verliefd en hij mocht haar zijn koningin. Dit gaf Esther grote invloed en zij wie ook op tot God zijn leiding. Doorwegen kon zij den König beïnvloeden, aber bloß wenn sie had geleerd wo op den besten Weg nu am te komen. Zij verstond wo dat systeem nu te gaan, om voor dem König te komen en Sache op den besten Weg fertigstellen. Zij brucht wijsheid en Glaube. Dat is geestlich van Jood schaffen. Daniel. Daniel wie ein vastgenomener in Babel, wo hij de Kultur, Sprach en Wege van het land leert. Aber hij heeft dat niet op, wat hij gelooft. Als Daniel den König zijn eten aangeboden wordt, wählt hij zich in die stad Greins en Water en eet niet zo'n eten wat God en zijn Gesetz verboden had. Luther, als offizielle regeringsmannen en Gesetzmüke, wo sie das Gebet verdardigt auf verboden, bleibt Daniel aber beim Bed. Am wordt mangt de levensgeschmeten voor dat Gesetz nicht holen, aber Gott beschützt ham. En wegen Daniel so viel Einfluss gekriegt hat und der König ham so sehr gleicht, kann der König danach nicht eten oder nicht schlupen. Der König ran morgens naar de levens, zum seine wat er passiert wie. En fand gut, dat Daniel durch ein Wunder nicht geworden wie. Daniel sein Einfluss mit Gott seine Wunderkraft taub, brachte dazu, dat des König anfing Gott zu dienen. Hij schreef sogar ein neues Gesetz. Nicht ein, wat door Anbetung verbot, aber ein, wat verlangt, dat Menschen Gott anbeten würden. Paulus. Paulus bewies dat geestlich van Joodse leven im Nieuwe Testament. Am wurde in de beste jüdische Schule ingerecht en hij verstond de Kultur. Also hij had eine gute Stellung, toen de religieuze leerders in Jeruzalem beïnvloed. Als hij een proef te reiken, reed hij Sprache, respecte Gesetz, en kleed zich en beneem zich zo als zij. Als Paulus in Athen weer, na aangesehen in een stad voor de Griechische Kultur, traf hij de hooggeleerden van die stad op Borg Mars. Door, en er steht dat jüdische Gesetz opzij, zoals hij met de religieuze leerders in Jeruzalem had, vertaalt hij met eind en brukt eredichter en filosofen. Hij vangt de jonge hullingen aan met Eintrasprachtwijs en redt van een Satz, den hij in de stad gezien had. Apostelgeschichte 17, 16-23. Paulus staal zijn vertaal door nog aan, als met wat van een groep hij taub weer. Staal die ver, hoeveel tijd Paulus met gebruikt had, zum Kultur studieren. Hij kon Epimenides, een dichter van 600 jaar voor Christus, krijg zo fan opzij als de jüdische Tora oder de rabbis van Jeruzalem.
Paulus nimmt seine geestlich vandausche Anstellung taub an 1. Korinther 9, 19-23, wo er sagt, en wanneer ik ook van alle mensen vrij zie, ha ik mij doch voor alle zum deine gemaakt, dat ik zoveel als mogelijk gewinnen mag. Voor de Joden word ik als een Jood, dat ik de Joden gewinnen kan. Voor die onder dat gezaad zijn, word ik als einer, die onder dat gezaad zat. Wanneer ik zelfs ook niet onder dat gezaad zie, dat ik die gewinnen kan, die onder dat gezaad zijn. Voor die dat gezaad niet ha, word ik als einer, die dat gezaad niet heeft. Wanneer ik vergaat ook niet ohne gezaad zie, ik zie onder Christus zijn gezaad. Dat ik die gewinnen kan, die niet in gezaad ha. Voor de Schwache word ik zwak, dat ik de Schwache gewinnen kan. Ik word einem iederen zoals hij weer, om op alle oort en wijs aan je te raden. Dit doe ik over alles voor het evangelium, en doordat heb ik een aandeel daaraan. Alles wat Paulus deed hij voor het evangelium, voor het geestelijke. En hij weer waarlijk irgendwat te doen, om met mensen een hulling te hebben, op vandaag was in zijn tijd. Hij weer geestelijk vandaag. Tom vandaag zo geestelijk vandaag zijn als Paulus op een Berg Mars dort weer, kunnen we zum Beispiel een bekende movie oder een lied nur sein, wenn wir gewisse Menschen von Jesus vertalen. Aber das geestlich vandaag leven heeft nog meer met aan, als zo leren een hullingen te hebben. Paulus neemt zich de tijd de mensen te verstaan te wem hij vertaalt. En dat is wat het geestlich vandaag leven meint. Netlus aan de kerk. Sally, meine vrouw, en ik zijn begeisterd van deze biblische bijspels van geestlich vandaag schaffen. Begeisterd, onze kerk te zijn durch de ogen van Jaast, die zum eersten Mal da sind. Wir spreken ons team motto, alles wat we doen, durch jemand seine ogen te filteren die nog niemals erst aan het kerk aangestopt. En den andere, zoals dat fehlt, zum nieuwe mensen mogelijk in zich maakt. Ram Weihnachten hebben we einer, die zich zoals netlos aantrekt, wegen dat is wat mensen die niet naar kerk varen veel meer aan denken, wanneer ze aan Weihnachten denken. In mijn boodschap red ik bestemd van de ware bediening van Weihnachten. Aber wanneer netlos verleden gang gaat, hebben we een goede weg te mensen maken zich te zich veilen, wanneer ze niet bekend zijn met kerk. Dat eerste Mal, als we dat deden, kwam een van de leden naar den godsdienst naar mij en zei, dat hij had een probleem met netlos aan het kerk te hebben. Ik kan zijn oorzaak verstaan. En ik stem eraan, dat we niemals zullen dat ziel van Jezus wegnemen. Aber angedacht, dat jeder andere Part van dem godsdienst naar Jezus wist, van aanbedingsleider, video's, drama en de boodschap, is die netlos door am gang niet een groot aflag. Als ik dit vroeg, den netlos raam te hebben, wat van een indruk dat we op een familie gemaakt had, die het eerste maal naar de kerk gekomen weer. Vallen bij dat we bewezen had, wo zich en aanlodend de kerk werkelijk weer. Paulus weer waarlijk alle dingen te alle mensen te zijn. 1. Korinther 9, 22. Best u waarlijk dienen wij te anderen, om de gelegenheid krijgen je hier te zijn? Worst u bij je aan een paar traditionen van mensen gemaakt, wanneer de rest wordt gebruikt meer mensen naar Christus te brengen? Hier is nog een voorbeeld van waar ons goedmeinend benemen de echte boodschap uitbrengen kan, während geestlich vandaag zijn die der opmaakt, te mensen erg. Op Halloween, zum Beispiel, maken vele mensen er hoofdlichten uit en nemen niet deel aan die candy uitdelen. Ik verstehe wat ze meinen en ik respect ihre Entschlossenheit. Aber wat bescheiken ze wirklich damit? Haupt het wirklich Menschen naar Jezus te leiden? Onze familie entscheidt zich langträgig ook met te gaan met dat candy party. We willen opzien te die mensen op onze gas. Aber wir waren nicht opzien, wanneer ons nou ietsje strenge, tegengeslotene lied laat. Du en ik verstaan hoe Halloween herkomt. Aber weten die kleine Kinder, die van der te der gaan en nische Kleider, wo deept dat jet?
Ik leef niet. Zij zie ik bloos nu een vriendelijk gezicht en vrijgevigheid. Ik wil dat wat passeren wordt, wanneer mij Christus deze dag nemen wordt, als niet alleen het Nobarstjane te leren. En de Nobarstjane maken welkom veel, derg uwe. Geestlich vandaag zijn half met te doen met wat ze hem gevallen met die Nobars. En dem je wat doen en wat junt en een gemeenschap kan herbrengen. Dit meint de cultuur verstaan wo de woont. Opmerksam naar mensen horchen. En dort trafen wo ze zijn. En naar de omstanden nou passend beantwoord. Laat me die een beispiel geven. Een paar jaar terug had ik een multijd met een man die mij ken in een stad waar ik veel meer heenreis. Ik had nog niet veel over mijn geloof met hem metgedeeld, maar hij had mij om tv zijn reden. Maar eenmaal vroeg hij me, Leon, kan ik die vrouw stellen? Betest du am Geist? Ik hield een beetje stil, zum denken wat de man werkelijk vroeg. Hij had waarschijnlijk aardige ideeën gekregen over wat het meint am Geist te beden. En hij dacht vielleicht, bist du een van die vochtje over je schoten Christen van die ik al zoveel gehoord had? Also ik past op, waar ik antwoord. Als ik zei, nee, ik bid niet zo, niet op den weg wat du denkst. Dan zag ik waar hij gemütlich wordt. Dan erkläre ik hem, je bidt op zo'n weg, wat in zijn welt zijn mag. Ik zei, du hast wat bijzonders wat ik wil leggen met die metadelen. Weet du, waar in je religionen, was ze weer even zei te meer hart beruien? Oder in yoga, dat mensen gebruiken weer te meer verstand beruien? Weet in de Bibel leer we, dat er als een spraak voor de gläubige, wat mij zo schaft. En dat kan die helpen God te ervaren. Wow, Zera, dat hielt zich ganz schijn. Dan ging we weer met onze vertaal. Wanneer du anfängst zo te denken als Tine Nobers, dan wirst du denk van Erzied zijn. Ik weet dat het erst niet krijgt waar een religionslehrer oder een geleerde Bibelstudent dit erklären wordt, wat hem Geest beden meint. Aber ik vertaal hier ook niet met een geleerde religionslehrer. Ik red hier bloos te wem, die afgeschoven worden weer van een denk wat hij dacht, dat er opvallen wie man Christ. Ik ben niet geïnteresseerd in strijderij aan te vangen. Ik wil bloos denk van zijn zijde zijn, en zijn aardige ideeën op een interessante weg op een vrouw stellen. Dat is wat geestlich vandaag schaffen is. Wanneer du anfängst zo te denken als Tine Nobers, wirst du denk van zijde zijn. Wanneer du christliche tradition toelaat, en met een op een opna truat je weg vertalen kost, krijg we zij zijn, wirst du je vallen en vertrouwen krijgen bij. En du wirst du der opmaak, den geloven met te delen, op een kraftvolle, aber aantrekkende weg. Ik zei niet dat du met Halloween vier, zum geestlich vandaag zijn. Je blessat met mensen rechten, wanneer zij doen. Wanneer de apostel Paulus een leid tot Zeus kan opzij aan die cultuur, zum zijn nu val je respect verdienen en eind naar Christus brengen. Want hij kan alle dingen te alle mensen worden om eindje te raden, 1 Korinther 9:22. Dan kan we zich ook zoals netlos aantrekken oder den 31. Oktober kende uitdelen, zum mensen erreiken. Zat die zorgen over wat andere Christen denken worden lang genoeg te zien, zum durch die mensen uwe zijn, die Jezus überhaupt nicht kennen. Und dat is, wirst du Gedanken en bedürfnissen verstaan. En te dezelfde tijd wirst du respect krijgen. Jezus is een volkomen Beispiel. Als hij op deze ging, wordt hij krachtig van Heilige Geest geleid. En hij kan goed met mensen van zijn tijd metweilen. Hij hoort naar eind. Hij weer een aantrekkende persoon. Aanweren mensen niet ging aan. En dan wil je trouwens er wel weit af van God zijn weer. In werkelijkheid, die mensen wat het wenigste zo weer als de religion wil hebben, die gleicht aan de taalste. God en mensen hadden je vallen aan Jezus. Während du geestlich vandaag leefst, worden God en mensen aan die in je val hebben.